In Nederland zijn weinig heuvels of bergen. Sommige mensen kunnen dat saai vinden, maar het heeft in ieder geval ook een groot voordeel. Je kan er lekker fietsen zonder dat je steeds een heuvel hoeft te beklimmen. Dan word je tenminste niet zo moe. Er zijn in Nederland zelfs meer fietsen dan inwoners. Er wonen ongeveer 16,5 miljoen mensen in Nederland, maar er zijn meer dan 18 miljoen fietsen. Een van de redenen waarom in Nederland zelf wordt gefietst, is omdat het een relatief klein land is. Als je ergens naartoe wilt, is het meestal niet zo ver. Dus kun je makkelijk de fiets pakken in plaats van de auto. En als je in een drukke stad woont, is het soms zelfs sneller om de fiets te pakken dan de auto. Iedereen kent wel de gewone fiets, maar tegenwoordig heb je veel meer varianten. Tourfietsen, racefietsen, mountainbikes, crossfietsen, lichtfietsen en nog veel meer. Iedereen kan een fiets vinden die bij hem past. Heel populair zijn tegenwoordig ook de bakfietsen. Handig om kinderen mee naar school te brengen. Al vanaf een jaar of vier beginnen veel kinderen in Nederland met leren fietsen. Eerst met zijwieltjes en hoe ouder ze worden, hoe groter hun fiets ook wordt. En als ze dan zelf goed genoeg kunnen fietsen, kunnen ze zelf naar school. Alleen of gezellig met vrienden. Naast dat fietsen handig is om ergens te komen, vinden veel mensen fietsen ook gewoon leuk. Zodra het lekker weer is, trekken ze erop uit. Lekker de natuur in en fietsen is nog gezond ook. Met zoveel fietsen in Nederland moet je ze wel ergens kwijt kunnen. Daarom zijn er op veel plekken in Nederland stallingen voor fietsen. Maar hoe groot ze ook zijn, er zijn zoveel fietsen dat de stallingen vaak vol zijn. En wat doe je als een fiets niet in een stalling kan? Dan zet je hem neer waar het wel past. Fietsen staan in Nederland echt overal geparkeerd.